De wien dit weekend 3 hele grote keepersblunders. Bij Willem II, bij AZ en bij Heerenveen. Maar welke van deze 3 wie nou eigenlijk het grootst? AZ. AZ? Heerenveen. Heerenveen? AZ, de tweede. De tweede? Mark? Ja, AZ de tweede, ja. Toch? Ja. En Noppert net? Nee, dat vond ik niet. Nee, ja, het was wel een... Klein foutje. Het was wel een foutje natuurlijk. Maar nee, ik vond die van AZ wel wat groter. Ja. Ja, Oké, jongens, we gaan los met de Sportcast. Heerenveen verliest in extremis de dwallijke twastrietje in de FC Grains. En Cambuur pakt zijn allereerste oefening van dit seizoen. De Ljouwers bij mij 1-0 te sterk van Top Os. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Hartelijk welkom uit het Kooistadion in Ljouwertwaai. Het knalt je de oeral werkelijk in de Euroborg. De wedstrijd tussen Sportclub Cambuur en Top Os op het punt staat van begin. Dus is er dan ook weer het logische gevolg dat er al je smoke, dat komt dan del. Stop per direct met het afsteken van vuurwerk wat je toont op de schermen. Daar klinkt het signaal en Heerenveen had balbezit. Hij hing het al, het is Oscar Sjöstrand en hij is Zweedse geweest. Brouwers nou, wat is het dan? Doelpunt, ja! Ja! Komt er een schot van Ouston! Noppert, Noppert! Noppert, wat doe je? Oh, wat een enorme ketser van Andries Noppert. Oh, daar komt hij! Ja, doelpunt! Oh! Euroborg ontploft. Het is Willemsen, maar zijn tweede. Het is 2 hier. En het is einde wedstrijd. Einde wedstrijd. Heerenveen verliest de dwallijke twastriet. Dan is het genoeg geweest en dan pakt Sportclub Cambuur de eerste 3 punten van het seizoen. En hier aan tafel zitten de heren Geert van Thuin, de al iets minder grutte onbekende Willem Vermeldvoort, Ando Faber en op zijn vrijdag de noem het zien van Cambuur, Mark Diemers. Welkom Mark. Dankjewel. Ja, we moeten toch echt beginnen jongens met een rectificatie. Een rectificatie, daar vielen wij dus net te grut voor. Andor, kom er maar in. Wat voor domme dingen heeft alweer zijn? Ik heb verleden week gepresenteerd en ik weet net altijd om die stoel leidt, maar als je op die stoel zit, dan zit je soms die een domme ding. Ik Zullen we met de druk te krijgen hebben? Ik ga ook wat dom zijn. Ik kan namelijk verleden week zijn dat Michel Flap naar Saoedi-Arabië gaat. Al-Ali, Saoedi-Arabië, speel je mij Mahrez, Tony, Cristiano Ronaldo. Maar het bleek Al-Ali in Qatar te wezen. Oei. Ja. Ja. Dus, nou goed, dat is bij deze jocht zet. Ja, ik wil dat toch even de meesten witletten. Keurig. Jongens, zullen we er wat stellingen in gooien, jongens? Dan kunnen we er altijd kunnen we dat weer een beetje nuanceren. Hè? Nou, de eerste is dan maar voor Mark. Mark, ik hoop dat ik aan een paar kritische vragen krijg in deze podcast. Ja, zeker. Ja, goed zo. Kom maar op. Kom maar op, ja. Willem, Ringo Meerveld had meer potentie als Levi Smans. Ja. Ja? Ja, op dit moment zeker. Ja, daarom zit ik dat ik, ja. Goed zo. Andor, als je zou debuteren als Ismaël Baouf, dan wil je een hele grutte. Ja, zeker. Ja, we vieren de druk even op. Geert, het wie helemaal geen blunder van Noppert. Hij koeien helemaal niks van. Nee, helemaal niks. Het wie gewoon een perfect uitvierde spagaat. 9. Goed zo. Dan gaan we naar Mark. Als je eerste spits passeren, omdat hij een kwartier te let is, dat is Zwieroedreun. Ja. Ja. Maar wel na de Nee, straks Kom haast nog waarom, ja. Mooi straks helemaal. Ik heb aan zijn grut nijs voor een Cambuur middenvelder. Ja, zeker. Oeh, goed zo. Primeurtje, hoor. Geert, ik ben eens wel weer om vakantie daar. Ja, man. Ja, we gaan er eens in. Ja, Italië. Uiteraard, Ja, natuurlijk. Nijweek. En de laatste is dan van Willem. De oertreding van Mark Diemers in minuut joggetje. Hier bestraft weer de matten, maar een rode kaart. Ja, het spiet me zeer voor hem, ja. Maar hij wist het zelf ook al nevens mij. Dus het wie een rode kaart. Wie een duidelijke rode kaart. Ja, dat is En waarom hè, Mark? Absoluut. Maar ik moet ook niet tackelen. Nee. Dus dat Nou, is als je gewoon- dat vind ik op zich, want dat zou Mark Votten ook zo. Ik moet daar net tackelen, maar dat ben ik op zich net helemaal mee eens. Want als er de bal heeft, dan is het gewoon een prima overtreding. Maar hij weet te let. Had je de bal, is het geen oertreding. Nee, prima tackle dan, zeg maar. Ja. Maar ja, hij mist inderdaad de bal en vol op de enkel. Ik dacht, Mark is jongen. gewoon veel beter in het getackeld worden. Ja. Ja, Nou, dat denk ik hoeveel ook. oertredingen gemiddeld per wedstrijd willen er op die Een stuk maken? of 9 of 10, denk ik, ja. Ja. Zoiets. Ja, denk het Dat wel. is echt gewoon de onvierde, toch? Op die van in heel Nederland, wat steeds in heel West-Europa, willen de meeste oertredingen maken. Ja, bijna wel, ja. Ik krijg die statistieken zelfs door, ja, dat klopt, ja. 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 En hoeveel is dat dan per jaar?
Ja, volgens mij afgelopen jaar iets op 144 of zo, dacht ik, zoiets. 144. Het is gewoon gemiddeld Ja, 4 of 5 keer per wedstrijd. Zal ik bij mijn volgende verslag turven gaan? Ja, Speciaal voor jou, is dat leuk? Ja, Ja, dan ga ik gewoon in turven. Hoe lang? Ik ben benieuwd, ja. Maar wat toch is het op dat moment, want ja, dan realiseert hij van ja, ik ben A, te let. En B, ik raad je vol op zijn enkel. Ja, ik had het niet zo in de gaten. Ik had wel in de gaten dat ik te laat was, dat het een terechte overtreding was. Ik ging niet naar de scheidsrechter toe om die gele kaart aan te vechten. Maar, dus ik had wel het gevoel dat het terecht gele kaart. Maar toen zag ik hem inderdaad later terug. Toen schrok ik er wel van. Toen dacht ik, ik heb hem wel goed op zijn enkel geraakt. Ja, en ik tackle niet vaak. Ik ben sowieso niet van het tackelen. Smalige broekjes, daar komt er net vaak op Nee, iets. ik denk vaak, tenminste, als je tackelt sta je vaak niet goed. Tenminste, dat is mijn zeg maar visie op het spel. Dus ja, in dit geval was die tackle te laat en had ik ook helemaal niet hoeven doen op de helft van de tegenstander. Dus als ik hem met rood af werd gestuurd, dan was het terecht geweest. Gelukkig was het niet zo. En spelen we in de KKD en hebben we geen VAR. Dus wat dat er gaat, is het mooi dat we nu in de KKD spelen dan. Maar nee, je gaat mij volgende keer niet meer gekke tackles maken. Nee. Goed zo, maar Cambuur begon goed, hè? Ja, absoluut. Bedoel, die eerste 10 minuten, wie zou al leuk als het hele vorige seizoen. Nou, dat vind ik net maar dat niet is een eens. beetje hoe erin inderdaad. Maar, Ja. Nee, de goal weer natuurlijk het hichtepunt. Ja. Fantastisch. Safvolle skieven. Dan moet ik zeggen dat... Die scoorde ik er weer. Geurstrand. Geurstrand. Ja, Geurstrand. Geurstrand. Ik moet zeggen dat er echt wel heel veel romte leidt tussen de verdediging en het middenveld van Topos. Want Jim Koen gewoon oersterken, Rulke en die Jeroen Mondij. En de paas op Mark weer net helemaal lekker. Ja, Want hij was- moest ook bijna in een spagaat om nog Ja. bij Geurstrand te krijgen. Ja, klopt. Maar die aanval was denk ik echt perfect. Ah, dat was een fijne aanval. Het was echt een hele mooie aanval. Ja, dat is spelen doorbewegen en uiteindelijk Rolke die inderdaad goed overkwam met het middenveld. Ja. En hij kwam eigenlijk inderdaad in mijn voet hebben. Hij speelde hem iets voor me. Ik kon nog net herstellen en nog doortikken naar Geurstrand. En naar Oscar. Dus, en Sinds je hem zelf wel Geurstrand of Oscar in het veld? Nou ja, ik zat altijd wel met hem te kloten over die naam een beetje. Dus ik ga heel goed met hem. Oscar. Dus hij zegt inderdaad dat het Geurstrand is. Ja, Dus, Ja. Die kameraden zit ik in het stadion, toch? Die heeft ook jongen. Die jongen, ja, die heb ik gezien. Ja, na de wedstrijd heb ik ze allemaal een hand gegeven. Ja, Ze superleuk. waren zo dronken als een aap, zei hij. Dat zei Oscar zelf. Ja. Want Ja. toen de video kwam hij daar horen en ik zei je fanatic friends of zo, weet je wel. Hij zei, je bent helemaal dronken. Maar Geert, als die bierprijs niet Zweden bent, dan ben je hier goed keer dronken. Maar ze waren wel fantastisch, want ze waren enthousiast, zaten in het goede shirt, hè? Ja, ze hadden allemaal shirtje met nummer 11 aan. Ja, prachtig, Geweldig voor hem, ja. Ik wist nu toen bij Grange en SCRV. Altijd de voorrecht. Hoe laat laat is dat thuis? hoe laat Nou, was ja. het op bed? Nou, toch eens een gokje, Mark. Hoe laat wie ik dus? Die wedstrijd zo om 9 uur uit aanzetten. Ja. Poeh, nou ja, je moet nog interviews na afloop of zo doen natuurlijk. Ja, mijn noppert. Een uurtje of 1 of zo? Jelve twaan wie ik dus. Oh, dat is, Ga natuurlijk dat wat uitstelt hè, vanwege viewwork en daarna nog eens een keer bekers op het veld. Maar ik kom daar aan en dan moet je dus altijd via de Hatingong en dan aan de rechterkant zit er een door en dan was je daar naar binnen taan en dan kies via een parkeergarage en dan kies je dan oersteken en dan kies je naar de persruimte taan. Maar bij die Hatingong honderden Grain supporters. En al je viewwork. En wat jongens al hier? Ja, wij zijn antivries. We steken je dood en we schoppen je neer. Ja, ik dacht, misschien, ik zag hem hierheen. Ik heb al je apparatuur van Omroep Friesland. Al je pompenbladen. Hele grote letters. Omroep Friesland. Een soort wandelend reclamebord. Ik denk, misschien is het net heel verstandig. Als ik wil dat die pompenbladen net verrooien in bloedvlekken. Dan moet ik misschien even geduld hebben. Nou, dat heb ik die. Uiteindelijk ben ik in de slipstream. Een kwartier wachten. Ben ik naar binnen te gaan, maar het weer een beetje, ja, het weer toch een wat een vijandige sfeer. Een vijandige sfeer. Ja. Maar dat is nog wel verstandig, want hij heeft ook even een politieman vregen, volgens mij. Hè? Ja, ik nog. Ik zei, is het verstandig om even te wachten? Hij zei, wat denk je zelf? Het is een wonder dat je zit. Ja, eigenlijk wel, maar dat wie wel heel erg grappig, want ik kom daar binnen en wie daar een gastvrouw en ik dacht, nou, eerst maar even naar de wc, even bekomen van de schrik, hè. En die, hey Arjen, welkom in het Euroborgstadion en als je naar het Huskemast, dat is Jinne Jochs. Nou, dat viel er toch weer als een warme jas. Dan ben je weer een warm bad. In het Fries, ken wie dat? Ja, netjes. Goed zo. Jongens, waar zullen we het nou weer hebben? Nou ja, we kunnen het omheen. Oh jee, de blunder van Andries Noppert. Ja. Nou, Ja. Ja, ik toch gelijk. Daar gaan we weer. keepersdiscussie. De keepersdiscussie. Ja. Aan de andere kant kun je zeggen, hij maakt het gelijk een einde aan die hele keepersdiscussie. Je moet nou gewoon nooit in bakker opstellen. Overigens vond ik wel één ding, daar wil ik wel even een lans brekken voor Andries Noppert. Nooit de tijd, keurig voor de camera. En echt keurig voor Boekse reacties. Dat interview met hij, daar stelt kritische vragen van, komt de keepersdiscussie weer om. Want je kan niks zeggen, we gaan even in een kleedkamer zitten, we watchen even onder mooi elke niet voor, dus kom ik dan wel naar buiten. Nee, Maar ik vond dat echt keurig, echt weer. Interview op ESPN ook zeurde maar terug. Ja, hij deed het echt heel Hij goed. deed het echt fantastisch. Hij deed het heel goed. Nou, zullen we dan gelijk maar even het interview erbij pakken? Ja, lekker man. Noppert, een schuldbewuste Noppert.
Ja, waar komt het? Joost had wiet hier met gewoon die bal bij te verwerken. Dat is simpel. En ja, voor Michel komt er ook in. Wist het toch maar niet eens van, ja, Noorden Bakker is er natuurlijk bij elkaar. Ben Klaverboer, wie een hevige concurrentiestrijd heeft. Pas op het allerlaatste moment wat de keuze maken. We kiezen toch weer voor Andries Noppert. We weten natuurlijk wat er vorig jaar al hier gebeurd is. Dit willen we er net nog een keer mooi maken. Nou ja, dan is het heel mooi. Dan moest het ding net oplaaien. Ja, heel simpel toch? Ja, dan moet je net oplaaien. Je kan niks zeggen van hij mag gewoon die bolletjes inhouden. Ja, maar als ik altijd naar hem kijk, ik vind hem geweldig in interviews altijd. Heel zelfkritisch, soms wel te zelfkritisch, denk ik. Maar hij zegt wel gewoon waar het op staat. Ja, en ik vind dat wel echt respect hoor. Want ik bedoel, hij heeft al nu, denk al vanaf het WK die hij natuurlijk gekiept heeft, wat hij waanzinnig heeft gedaan, heeft hij daarna eigenlijk al heel lang best wel wat fouten gemaakt, ja. En, maar als jongens, je dan zo elke keer reageert, respect. Aan de andere kant, hij keept de veel best. Ja, maar toch is het bundel net mooi. Dan heeft hij een prima wedstrijd spelen. Ja, maar hij telt wel mooi. Maar daarom vind ik het belachelijk dat meesken over keepersdiscussie beginnen. Want kom op, hij had het vertrouwen gekregen van Robin Veldman. Die had voor het seizoen zijn, ik hak de knoop terug, Andries Noppert is mijn eerste keeper. En dan zoen we naar één fout, zoen we alweer bediscussiëren of Bernd Klaverboer of Noordin Bakker eerste keeper. Houd toch op. Ik bedoel, ja, dat jet bij het lot van de keeper. Mark maakt de fout op het middenveld. Ja, niks aan de hand. Maar Noppert maakt de fout. Ja, ik liep een chin-doelpunt. Maar als je kiezen als technische staf, Noppert is mijn eerste keeper, dan vind ik net dat je hem naar iemand blunder al aan de kant zetten. Wanneer was door die keepersdiscussie weer oplaaien dan? Nou, stel dat hij stelselmatig fout maakt, tuurlijk je dan dat herwagen. Maar dit is in principe een incident. We ben ik nog met 12 wedstrijden los. Ja, goed, maar stel je voor dat als voetballetje in SCRV, dan is het iets van Noppert zit op een goal, gewoon zo volle mogelijk op een goal zitten, die gaat de vast wel in je niet. Nou, dat weet ik niet. Ik denk dat je hem daar een beetje te kort mee doet. Omdat je ook inderdaad de rest van de wedstrijd keept hij uitstekend, denk ik. En volgens mij heeft hij dat best wel vaak. Dat hij eigenlijk uitstekend keept, maar dan toch één fout maakt. Ja, dat is natuurlijk cruciaal voor een keeper. Laat het duidelijk zijn. Dat is niet handig. Maar ja, goed. Ik vind het vooral heel erg kloten voor hem. Omdat ik kan me voorstellen dat je op een gegeven moment elke keer een bal op goal krijgt. En je denkt, ja gaat hopelijk nu niet onder me door. Of dat ik hem loslaat of wat dan ook. Dus in die zin... Ik vind het vooral heel kloten voor hem. Ik denk dat hij een heel goede keeper is en dat ook heeft bewezen in het verleden. En ik hoop dat hij dat zo snel mogelijk weer kan oppakken. Ja, Veldman had ik al zijn. Hè? Voor mij is er geen discussie. Hij beeldt voor mij gewoon de nummer 1. Er binnen genoeg aanvallers die het al je kansen missen. Die haal ik er natuurlijk heen. Dat vond ik wel een aardige evenwicht. Ja, er komt trouwens nog meer goed nijs, jongens. Want Levi Smans is natuurlijk manenlang uit de rollage. Dat is geen goed nijs. Maar het goede nijs is Willem II middenvelder Ringo Meerveld. Die komt definitief naar Heerenveen. En onder de telefoon is nou Dolf van Aert van het Brabants Dagblad. Dag Dolf. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, gaat Heerenveen daar een beetje plezier aan beleven? Aan Ringo Meerveld, denk jij? Nou, als Ringo Meerveld het een beetje op zijn heupen krijgt daar in Heerenveen, dan absoluut. Het is echt een pure rasvoetballer. Alleen de laatste maanden, zou ik bijna willen zeggen, liep hij bij Willem II toch een beetje met zijn ziel onder zijn arm. Maar daarvoor heeft hij echt bij Vlagen geweldig gespeeld. Echt een pure voetballer, zoals ik al zei. Technisch handig, creatief, een dribbelaar. Het enige waar hij een beetje aan moet werken, daar heeft hij de laatste jaren al wel wat stappen in gemaakt, zijn zijn statistieken en zijn gretigheid om voor de goal te komen. Maar ik denk dat Heerenveen daar een hartstikke mooie slag mee slaat, ja. Ja, is het de beste speler van Willem II? Ja, absoluut. Dat zeg ik zonder twijfel. Er is een hoop veranderd afgelopen zomer na de degradatie. Maar één ding is overeind gebleven en dat is dat alle creativiteit, alle ideeën, als er iets moest gebeuren, dan moest het van Ringo Meerveld komen. Wat ik net zeg, hij was de tweede seizoenshelft van Willem II vorig jaar in de Eredivisie. Was hij niet helemaal zichzelf. Hij kon het elftal ook niet bij de hand nemen. Willem II zakte steeds verder weg, stortte in, durf ik zelfs al te stellen. En hij slaagde er dus niet in om het elftal bij de hand te nemen en om een beetje de leiding te nemen. Hij is natuurlijk ook jong, maar met zijn kwaliteiten had je eigenlijk gehoopt en verwacht dat hij echt de boel bij elkaar zou trekken en Willem II zou redden. Dat is hem niet helemaal gelukt. Je merkt ook wel aan alles de laatste weken zeker dat hij gewoon klaar was bij Willem II in ieder geval. En dat hij toe was aan een stap hogerop. Maar Willem II gaat hem absoluut missen. Nou heeft die Dolf bij Willem II ook wel op linksbuiten gespeeld, toch? Is de 10 echt wel zijn beste positie of doet hij het net zo goed op de buiten? Nee, ik zou hem altijd op 10 zetten. En dat vindt hij zelf trouwens ook. Hij is iemand inderdaad die vanwege zijn kwaliteiten op meerdere posities gebruikt kan worden. Hij heeft ook wel eens, zeker in het begin, een beetje op 8 gespeeld. Maar ik vind hem kort achter de spits en dan de 16 induiken vind ik hem het best. Hij heeft ook hele mooie goals gemaakt vanaf die linkerkant en dan naar binnen komen.
Met rechts schieten. Dus hij kan het absoluut. Maar ik denk dat hij het beste tot zijn recht komt. En dat wil hij zelf ook op 10. Ja, ik dacht eerlijk gezegd dat hij veel te duur zou zijn, Ringo Meerveld. Maar omdat Willem II gedegradeerd is hij veel goedkoper geworden. Komt het daar een beetje op neer? Daar komt het wel een klein beetje op neer. Er gaan een hoop verhalen hier in Tilburg over degradatieclausules die heel erg laag zouden zijn. Volgens mij kloppen die niet helemaal. Maar het is een feit dat hij een jaar geleden heeft zijn contract verlengd. Dat contract liep eigenlijk deze zomer af. Daar hebben ze een jaar bijgeplakt. Met wel de afspraak dat hij deze zomer zou gaan vertrekken. Zou mogen vertrekken. Nou ja, dan zijn er ook afspraken gemaakt over de prijs. Dus hij was inderdaad voor een bepaald bedrag op te pikken. Weet jij welk bedrag? Nee, ja, ik ben het nog druk aan het onderzoeken en checken. Er gaan hier verhalen dat je een beetje moet denken aan rond 8 ton. En dat is dan exclusief bonussen, misschien ietsje minder. Maar dat het uiteindelijk een beetje zo rond het miljoen zou uitkomen. Wat ik voor Meerveld best nog wel een oké bedrag vind. Als je bedenkt dat er nog een half jaar geleden volgens mij gingen er bedragen van 2,5, 3 miljoen rond. Ja, dan is best een mooie prijs, denk ik. Ja, nou ja, Willem II wordt door ons toch een beetje gezien hier aan tafel als een van de grote favorieten voor promotie. Maar er kan nu wel een streep doorheen. Hè? Eerst een pak slaag van ADO, nu de beste speler weg. Gisteren weer verloren van Eindhoven. Ja, dat is kloten, ja. Maar ik moet zeggen, ik heb Meerveld vorig jaar een paar keer zien spelen, ook in de play-offs. Ik vind het wel echt een hele goede speler. Ik ben toevallig heel goed met de assistent van Willem II, Christophe Albrecht. Waar heb ik bij Fortuna mee gewerkt en die is ook heel, heel enthousiast over hem. Dus ik denk een heerlijke speler om naar te kijken voor Heerenveen. Ja, Dolf, wat denk jij de promotie-aspiraties van de Tilburgers? Nee, die kunnen de prullenbak in, absoluut. Nee. Zo, dat is lekker duidelijk. Dat is snel. Volgens mij heeft Volendam vorig jaar de eerste 3 wedstrijden verloren. En die werden met 8 punten voorsprong kampioen. Dat zijn inmiddels al wel een beetje de strohalmen waar ze zich in Tilburg aan vasthouden. FC Groningen het jaar ervoor natuurlijk. Ja, zeg ik een beetje met de knipoog hoor. Want kijk, er moet gewoon nog een hele hoop gebeuren. En bij Willem II waren ze ook wel een beetje aan het wachten, met alle respect, tot Jesse Bos bijvoorbeeld vertrok en tot Ringo Meerveld vertrok. Want dat ze zouden gaan vertrekken, dat stond al wel vast. Maar ze zaten er nog en dat zorgt dan toch ook voor een beetje onrust. Je merkte, ik zei het net al, bij Meerveld ook al, die wedstrijd tegen ADO. Hij scoorde wel en was een hele mooie goal. Maar je merkte aan zijn houding en aan zijn gedrag ook wel een beetje dat hij zich irriteerde aan zijn teamgenoten. En misschien ook wel aan het feit dat hij nog steeds bij Willem II zat. Dus ze waren wel aan het wachten tot die spelers vertrokken. Ook omdat ze dan financieel iets meer kunnen. En er moet echt nog van alles bij Willem II. Zeker qua creativiteit, qua snelheid op de flanken. Dus de selectie is nog lang niet klaar. Maar dat deze start niet best is, daar hebben jullie helemaal gelijk in. Oké, dankjewel Dolf. En veel plezier daar nog bij Willem II. Graag gedaan. Oké. Nou, dat was trouwens dat er meer interesse wie? Pardon? Er wie meer interesse? Voor Meerveld. Want Volendam wordt Meerveld. Jongen. Nou, Andor. Just de Hongkong, hè? Ja, dat lampje van... Andor heeft mij trouwens in Vertrouwen verteld, in Vertrouwen, wie live op televisie, dat hij net verwachtte hier. Dat stond nog altijd bij Cambuur voetballissouders, de Mark. Ja, het verhaal is bekend, hè, de woeders verlengen. Maar dan wel in dezelfde financiële voorwaarden. Cambuur kunnen het betalen. Ja, dat weet ik je alvast even, dat is niet waar. Wat je zegt. Oh nee? Nee, niet tegenover dezelfde financiële voorwaarden. Dat heb ik nooit gezegd. Dus dat klopt niet. Oké, nog meer? Nee, absoluut niet. Nee hoor. Nee, dat had niet met geld te maken. Oké, ben je hier dan wel mee te krijgen? Nou ja, volgens mij heb ik dat al een paar keer uitgelegd. Ik doe het nu nog een keer. Doe maar de korte versie. Ja, ik doe de korte versie. Nee, ik ben in gesprek gegaan op een gegeven moment met in dit geval met Lars Lamboy en met Gerard van der Belt. En dat was net een prettig gesprek? Nee, dat was geen goed gesprek. Dat is duidelijk. Dat is daar ben ik met mijn zaakwaarnemer in de skybox hebben we bij Cambuur gezeten. En dat uiteindelijk denk ik dat we na een half uur, 3 kwartier weg zijn gegaan. En wat doet toch dus van, ik heb toch wel een goed seizoen achter de rug. Sterker nog, ik ben nomineerd tot de beste speler van de KKD. Ja. En toen zeiden zij van, nou jongens, net hoe droog is, goed, wie is nou ik weer net? Nou, dat klopt niet helemaal. Ik ga ook niet de ins en outs van het gesprek noemen. Natuurlijk lijkt me niet heel chic, ook richting die mannen. Maar dat het niet een goed gesprek was. Net. Dat het niet een goed gesprek was duidelijk. En dat ik op iets meer... ik heb dat toen uitgesproken, iets meer waardering en respect had verwacht. Dat is zeker waar. Het toch zijn dus door die yield net opbracht hest. Dus maar wat was toen kosten hest? Ja, nee, nogmaals, ik ga niet in op het gesprek in de ins en outs, zeg maar. Maar dat klopt wel wat anders uit. Nou ja, dat kan ik niet ontkennen. Maar er zijn inderdaad dingen gezegd die mij wel pijn hebben gedaan. Dat heb ik ook al vaker gezegd. En ik had wat andere dingen verwacht. Nou, uiteindelijk heb je soms zulke gesprekken in de voetballerij. En dan gaat het hard tegen hard. En uiteindelijk heb ik Lars een week later op mijn vakantieadres gebeld en gezegd...
Voorlopig hoef ik niet in gesprek over contractverlenging. Dus dat is eigenlijk het verhaal. En nogmaals... Ja, dan kom je echt op een cruisepunt te staan, volgens mij. Van, wat doe ik, Asen? Hè? Ja, ging ik weer van een ooravontuur of blijf ik bij mijn jeugdliefde? Ja, precies. Nee, inderdaad. Kijk, ik heb heel veel ambitie nog steeds. Kijk, ik ben 31 jaar, maar ik heb het gevoel dat ik nog heel lang kan voetballen. Ik voel me nog hartstikke fit. Nou ja, als er zoveel training op die makken worden, dan dat wordt het net lang meer, Mark. Dat is het hele carrière al zo. Hè. Dus wat dat betreft... Maar die hiest die clausule, dus de koers transfervrij naar een andere club. In principe hiest een perfecte positie. Ja, klopt. Alleen ja, goed, dan ja, ik ben wel een clubjongen. En ik ben wel iemand die oprecht... Kijk, heel veel mensen zeggen het misschien. Maar ik ben wel echt een jongen die van de club houdt al van mijn hele leven. Dus wat dat betreft is dan best wel moeilijk om te zeggen na een jaar waarin het dus net niet is gelukt van ik ga weg. Dat past niet helemaal bij mij. Dus ik wil graag nog die ambities waarmaken en promoveren met mijn eigen clubje. En dat is waarom ik hier nog een jaar heb verlengd. En dat ook al vroeg heb duidelijk gemaakt. Volgens mij al voor die 8 juli, al een week of 1,5 week voor die 8 juli al bekend heb gemaakt van ik blijf gewoon nog een jaar. Ja. Omdat ik het gevoel heb dat het nog niet klaar is. En, maar dat koers in Zweden. Ja, ik kon inderdaad naar Zweden, ja. En ik had meerdere opties, ook eredivisieclubs die hebben gebeld, et cetera. Dus ik had inderdaad meer opties. Alleen, het voelde nog niet als afgemaakt. En ik denk dat je straks op je carrière terugkijkt en dan denkt van, was ik nog maar iets langer bij Cambuur gebleven. Had ik het toch maar wel geflikt of wat dan ook. Ja, dat zou me wel pijn hebben gedaan. Dus. Maar in principe ben je het wandelen, maar die tweede en dus laatste hier bij Cambuur. Op dit moment wel, ja. Dus op dit moment zijn er geen gesprekken over eventuele verlenging of wat dan ook. Vanuit de club niet en vanuit mij niet. Dus, en wanneer komt het dan pas weer? Pas in januari of nog iets later misschien? Ik heb geen idee. Dat hangt hier best 32, hè? Dus dan heeft nog wel even nee, ja, daarom. Dan dit is onze rekenwonder hier aan tafel. Dus zoals ik ben nou 31, ik heb een carrière voor me. Ja, hoor hier best 32. Wat is bepalend? Zeker weten. Wat is bepalend, Mark? Stel, het lukt niet. Weer niet. Net niet. Hoe dan ook. Maar het bloot volgend jaar weg KKD. Ben dan weg? Ja, dat weet ik niet. Dat hangt van mijn eigen seizoen af. Kijk, als ik nog zo'n seizoen draai als ik vorig jaar heb gedaan, dan is de kans denk ik groot dat ik weg ga dan. Zag er wel een seizoen wie dat net, hè? Hebben we begrepen van de Beltenlast aan Boy. Nee, maar ik heb wel zo'n schaal thuis van de beste speler van de KKD. Nee, maar die cijfers winnen wel duidelijk. Nee, maar dat is met een knipoog ook, weet je. En iedereen mag een andere mening erover hebben. En die man hadden overigens ook de mening dat ik een goed seizoen had gehad, hoor. Dus dat is niet waar. Alleen... Nee, maar ik vreeg het hier omdat ze niet schrikken. Ik heb nog wel ambitie. Ja, zeker. Dan kan ik mij niet voorstellen dat die ambitie is om nog een jaar bij Cambuur, ook al is het Cambuur, in de KKD te spelen. Ja. Nee, op dit moment kijk ik er ook zo naar. Maar dat kan veranderen. En dat kan eind van het seizoen veranderd zijn. Of in de winterstop misschien weer als je evalueert met elkaar en zegt van oké, we willen toch nog kijken hoe we ervoor staan. En we willen toch nog graag een jaar verlengen of 2 jaar verlengen of misschien wel langer. En daarna in dienst bij de club blijven. Zou dat net eigenlijk een gebeuren, Matte? Die laatste optie. Langer verlengen, functie bij de club, dat was in de toekomst. De route van toen, zeg maar. Ja. Wat in de persruimte. Wat om nog heel lang. Een beetje koffie zetten voor de journalist. Ja, misschien wel. Nee, ik heb daar natuurlijk wel over gesproken. Dat was ook de insteek waar ik dat gesprek mee inging. En uiteindelijk viel het dan dus tegen. En heb ik uiteindelijk gezegd van, dat wil ik niet meer. Op dit en wanneer viel je dan in dat peteer van, dit gaat eigenlijk helemaal de verkeerde kant op? Ja, eigenlijk na een minuut of 10 of zo, denk ik. Zoiets. En mijn zaakwaarnemer was er ook wel een beetje ontdaan van. Dus eigenlijk na een minuut of, ik denk 40 of zo, zijn we opgestapt en zijn we weggegaan. En, gekke gesprekken. Zo, ja, maar ja, soms gebeuren dat soort dingen. En soms dan verschil je over bepaalde dingen, heb je een andere mening. En, maar dan komt er het moment, Mark, dat je toch denkt, je bent op vakantie en ik ging een sodemieter. Ik ben er zelf ook nog, ik ga die knoop doorhaken, ik blijf. Ja, nee, zeker. En ik heb natuurlijk... Waar is dat moment? Dat is toch... Ja, ik had het denk ik op vakantie nog niet eens. Want ik was best wel, zeg maar, na het gesprek wel niet emotioneel in huilen of zo, maar wel een beetje in mijn gevoel, zeg maar. Dat ik dacht van, ik was wel wat geraakt. Je wist lelijk, en, denk ik. Ja, klopt. En toen had ik eigenlijk zei ik eigenlijk gelijk thuis van, ik ga weg. Ik ben er klaar mee en ik ga op andere interesse in. Maar ja, dan ga je toch... een schop gegeven. Nou ja, ongeveer, ja. Nee, en dan ga je toch nadenken van... weet je, moet ik me zoveel van zo'n gesprek aantrekken... of moet ik toch kijken naar het algehele plaatje wat er hier ligt? En dan heb ik het over een trainer waar ik heel fijn mee samenwerk. Ja. En nog steeds tot op de dag van vandaag hebben wij denk ik heel veel aan elkaar. En waarderen wij elkaar heel erg. De rest van de staf, waar ik een hele goede band mee heb. De spelersgroep, waar ik heel veel van terugkrijg. Ja. Is dat de zin die het hier thuis is? Precies, mijn vriendin. Bij de die in de buurt. Nou ja, precies. Als je dat hele plaatje... En dan heb ik nog niet eens de mensen op de tribune genoemd... waar ik eigenlijk alleen maar... tot nu toe alleen maar lovende woorden van heb gekregen. Ja. En
enthousiasme vanaf de tribunes richting mij. Dus wat dat betreft denk ik van ja, moet ik me dan van een gesprek van 40 minuten heel veel aantrekken of moet ik dan naar het algehele plaatje kijken? Nou, dat... Maar dan is er dus een contract. Dat is er dan nog? Ja. Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, ik heb gewoon vorig jaar een 2 jaar contract getekend en toen ben ik natuurlijk best wel... was een beetje een raar einde op Cyprus. Nou, toen ben ik natuurlijk... Toen kon ik naar Go Ahead en toen kon ik naar Cambuur. Ja. Uiteindelijk dacht ik van... Ja, Cambuur voelde gewoon beter. Ook al waren alle voorwaarden bij Go Ahead een stuk beter dan bij Cambuur. En nou ja, weet je waar Go Ahead uiteindelijk geëindigd is in de bekerfinale gehad. Op dat moment dacht ik, ja, Go Ahead. Had ik de eerste wedstrijd gezien. Ik denk, dat wordt niet veel. Dat wordt niet veel. Maar uiteindelijk hebben die de bekerfinale gehad. Dus zo zie je maar dat ik er ook geen verstand van heb. Maar dus ja, weet je. Dus dat was flink lullig. Maar toen dacht ik gewoon op dit moment... wil ik gewoon graag bij Cambuur tekenen. En Cambuur bood mij een 2 jaar contract aan. En ik wilde gewoon na een jaar kijken van... nou, is het vanaf beide kanten bevallen? Nou ja, het antwoord was ja. Vanuit de Cambuur kant was het ook hartstikke bevallen. En vanuit mijn kant ook. En ik denk iedereen daar zo over denkt. Dus, maar wel met de clausule in mijn contract van eventueel... mocht het niet bevallen, dan kunnen we altijd... kan ik altijd nog... heb ik een escape, zeg maar. En dat gebeurt vaker in contracten. En dit was vanaf mijn kant, zeg maar. Is dan nou dat oorspronkelijke contract van 2 jaar... dat gaat nou gewoon terug? Nee, ja, dat gaat gewoon door. Dus ik heb niet... die clausule heb ik niet geactiveerd. Maar dan is er dus echt nooit over centen, over yield praten. Want dat nee. Dat is het enige wat ik vervelend vond. Want voor de rest wil ik niet heel veel op ins en outs ingaan... van wat er in zo'n gesprek is gebeurd. Omdat ik niet Lars wil schaden. Ik wil niet Gerard schaden. Of wat dan ook. Of wat dan ook. Dus in die zin... vind ik dat best wel moeilijk om daarover te praten. Omdat ik heb die man een hand gegeven. En dan is het voor mij ook klaar, zeg maar. Dan moet je op een gegeven moment ook ophouden met daar de hele tijd over te praten. En ik snap dat ik zit nu hier voor de eerste keer weer. Dus het wordt mij gevraagd. Dus ik geef er ook eerlijk antwoord op. Ja. Maar goed, voor de rest wil ik daar gewoon niet te veel. Ik zal Arie de Boer even in zijn dat we hier nou mee over ophouden. Oké, nou ja goed. Dat is de hele diegene die denkt dat het wat Oh jeetje. Even mooi. Oh jeetje. Dus zoals ik zag waardering. Ik ben de club. Daar ging het meer benam en ik om. Hast die nou? Nou, kijk, waardering klinkt... misschien moet ik dat goed uitleggen. Kijk, ik hoef niet elke dag te horen van... Mark, wat ben je een ontzettend goede speler. Dat hoef ik niet te horen. Daar gaat me niet om waardering. Maar het ging mij gewoon puur om... ik vond op dat moment dat Cambuur niet echt daadkrachtig richting mij was geweest. Ik had niet het gevoel dat ze echt graag met me wilden verlengen. Dat ze het eigenlijk een beetje deden voor de bühne, zeg maar. Maar dat ze niet zelf echt graag wilden verlengen. Dus dat gevoel had ik. En dat kwam uiteindelijk ook uit, zeg maar, wat ik voelde. En daarom heb ik ervoor gekozen van als niet iedereen binnen de club... Kijk, een trainer kan er wel achter staan en 15.000 mensen op de tribune... en al mijn teamgenoten en ikzelf. Maar er is ook nog andere mensen die er ook achter moeten staan... die wellicht hier ook nog voor langere periodes zitten. En als ik dan ook voor langere periodes zit... dan wil ik gewoon dat iedereen daar 100% achter staat. En dat gevoel had ik niet. En dat is ook uit die gesprekken gekomen dat het niet helemaal zo was. Zullen we ons even jaren naar de reactie van Henk de Jong? Naar de overwinning op Topos, doelpuntenmakker? Doelpuntenmaker? Ja? Oscar Geust. Oké, nou, let hem maar jaren. Henk de Jong. Merk aan de ploeg dat we dit even nodig gaan, een keer winnen weer. En uw supporters wisten het precies. Hè? Die hij er echt doorheen sleept. Geen moment, fluitje, wanklank. Nee, we weten dat we erin knokken matten. Nou, dat hebben we wordt niet emotioneel. En Shin een uitstekende ploeg, hè? Want ik vond top. Die won vorige week 4-0, maar is net toevallig. Een goede ploeg. Ja, daar hebben we toch van gewonnen. Hè? We hebben momenten gehad en konden wij het beslissen. Maar oren momenten ik werd dat we helemaal achterover gedrukt worden. Ja, maar we bleven toch overeind en daar ben ik eigenlijk super trots op. Nou, dat zei Henk de Jong. En dat is Cambuur. Ja, zeker. Grut Cambuur. Ja, toch de namen van Sanel Saljic in een streek. Ja. Dat is die komt net. Ja, die eerste Rieke, een jongetje hier. Waarom komt hij net? Austria Wien wil hem net geen litten en de trainer daar net. Dus Cambuur zal op ziek matten naar een boetenspeler. Maar is hij dan omdraaid, die trainer? Want eerst mocht er wel voort. Ja, daar is wel wat verhoren. Alhoewel aan de andere kant zal iets wie in maaien al hier bij die thuiswedstrijd in Den Bosch. Dus zo lang is Cambuur al met wanden. En in die zin is dat van heel soort die het on hem spendeert haar zonder effect. Maar hij krijgt er steeds meer speelminuten. Had de trainer daarin Uchuri kennen. Dus daar kan een streek terug. Er komt nog wel een Nijerigsboeten. Wie is dat? Dat is net bekend. Nou, lekker dan. Maar wat gerucht nog Vitesse-speler. Maar ik weet net, dat heb ik net gecheckt. Dus ik weet net hoe betrouwbaar dat is. Die kost je niet. Nee, die kees op. Ja. Maar goed, dat is de onderzoontje van Vitesse. Dus ik weet net in hoeverre je daar beter voor worden. Nou, wat zeg je, Mark? Ja, is dat goed? Nog meer jonge spelers erbij? Ja, goed. Ik ben Lars Lamboyer op de stoel moeten zetten. Maar
Ja, je weet hoe ik denk. Iedereen weet wel een beetje hoe ik erover denk ook. Dat was meer ondervinding in de ploeg. Nou ja, goed. Ik vergelijk denk ik veel dingen met vorig jaar en met de rest van mijn carrière. Als ik dan naar de rest van mijn carrière en vorig jaar kijk, hadden wij vorig jaar denk ik een hele mooie mix in het team. Dus als je gaat kijken naar de 3 oudere jongens, zeg maar, dus Michael de Leeuw, Michael Kieftenbelt en ik in dit geval, hadden wij denk ik in die zin, kijk, ik denk dat er altijd hiërarchie in een groep moet zijn. Ja. En dat is heel belangrijk. Ik denk overal, ook op de werkvloer, maar ook zeg maar zeker in een voetbalteam. En hier aan tafel, Ja, absoluut. En die hiërarchie is ook duidelijk, denk ik. Ja, dat denk ik wel. Hè? Ja, tafel is hier Ik kan jullie zo af, jongens. Nee, zo is het. Maar ik denk dat dat in een voetbalteam heel belangrijk is. En vorig jaar hadden wij gewoon 3 jongens die de dienst uitmaakten. Zo simpel klinkt het eigenlijk. Ja. En die jonge jongens die trokken zich aan ons op. En nog eens Jort van der Sande en Kieftenbelt komt bij de staf. Dus Ian en al routine. Maar Kieftenbelt speelt niet meer op het veld, hè? Nee, jongens, ik liet weer eventjes de hiërarchie gelden. Want we moeten even naar Indonesië. Ja, maar ik zou echt nog nice Ja, daar komen we aanstaan waarom. Want wij volgen natuurlijk de Indonesische competitie. En er zitten een heel soort Nederlandse trainers. Peter de Roo, bijvoorbeeld, oud-Cambuur-speler. Roy Hendriksen is ook assistent-trainer. Oud-Cambuur-speler. Assistent-trainer bij Deva United. Pak je toch weer even mee. Natuurlijk Jean-Paul van Gastel. De bondscoach is Patrick Kluivert. Maar wij bellen je zo nou en dan echt eventjes naar Indonesië. In de nieuwe rubriek bellen maar Johnny of Ronnie. Johnny dan Ronnie di Bali. Ja, en dan is altijd de eerste vraag. Maar waar praat ik? Mijn Johnny of mijn Ronnie? Ja, jullie spreken nu met Johnny. Hey Johnny, bijzonder goedemiddag. Voor die goeie, denk ik. Je hebt hier dit weekend een uitwedstrijdje in Malut United. Is er even een orde van, hoe short zijn uitwedstrijden dan uit? Hoe ging je hem dan? Flint hebben we Verlina Wiek al in behandelen, jongen. Ja, dat is Johnny, vergeet deze vraag. Je in die collega. We zijn dat het een hele wedstrijd. Jongens, als we een prachtige wedstrijd maken. Johnny, vergeet die uitwedstrijd, de wedstrijd. De 100ste minuut, Johnny. En toen? Ja, toen kreeg ik hem tegen. Dus 10 krijg het wel voor. En in de 10e minuut van de blessuretijd een eigen doelpunt. Ja, ze brengen er nog een bal in. En er is eigenlijk geen tegenstander of niks in de buurt. Maar die jongen wil hem wegwerken. En die krijgt hem wat verkeerd op de voet. En die zeilt zo de goal in. Ja, en dan is het 3-3. Oh, en wat toch zo op dat moment? Ja. Matchfixing? Ja. Nee, weet je, het mag je wel weten. Aan de ene kant verbaasde me het ook niet. Want het is soms zo'n hectiek, jongen. Dat is echt Ja, dat kun je bijna niet voorstellen, joh. Wij komen met 3-2 voor. Het is nog een paar minuten te spelen. En ja, er zijn een aantal die hebben moeite om het vol te houden. Nou, dan verandert er iets bij de tegenstander. Dan hebben toch de lokale spelers best wel moeite om te herkennen hoe het staat. Ja, dan ontstaat er zoveel hectiek, jongen. In plaats van dan de bal te houden. Ja, dat doen we dan te weinig. En dus die bal die vliegt er weer in en de bal vliegt er weer uit. En er zit geen rust meer in. Ja, en dan in die hectiek, dan krijgt zo'n jongen een bal verkeerd op zijn voet. En die zeilt dan binnen. Ja, dat is heel sneu. Maar ja, dat gebeurt. Ja, en kies je ook dan een beetje koelblauw onder al deze omstandigheden? Nee. Nou, ik moet zeggen dat ik de thuiswedstrijd volgens mij in mijn leven nog nooit zo gejuicht heb bij de gelijkmaker. Maar dat zat hem ook maar daar echt in met gewoon de passie die daar heerst in zo'n stadion. En ja, dat is wel heel mooi om dat mee te mogen maken. Ja, maar goed, dit was dus de andere kant van de medaille. Want je komt dus in de blessuretijd eerst nog op 3-2 voor. Je denkt van, dit wordt de eerste oerwinning van dit seizoen. En in minuut 98 valt dus nog dat eigen doelpunt. Ja joh, sneu. Ja. Nou, en dan mag je... Ik moest naar Grace, ik wie jij het waan dus, maar hoe laat wie stond dus? Jongen, die mensen die ben 3 dagen onderwijs geweest om daar te komen, dus tel maar uit. Ja joh, jullie hebben het plan al gehoord wat we zouden draaien, maar het is misschien wel even goed om te vertellen. Wij trainen in Makassar. En dat is eigenlijk naast de snelweg waar we aan het trainen waren. En ja, op een gegeven moment staan er wel, denk ik wel 300-400 scooters langs ons trainingsveld. En ze hebben allemaal de helm nog op. Het is daar 35, 36 graden. Ja. Maar die stoppen er allemaal om onze training te kijken. Dat is gewoon hartstikke mooi mee te maken. En dan vlieg je naar Ternate. En dat is, dat is een heel klein eilandje. Maar het is wel één grote vuilnisbult. Het is een prachtige mooie natuur. Maar ja, ik denk wel, een prullenbak hebben ze niet uitgevonden. En ja, als je dan daar speelt, we speelden om 9 uur 's avonds. Nou, dan zitten we volgens mij om 11:15, 12:30 zaten we weer in de bus. Het was gelukkig maar 10 minuten naar het hotel toe. En dan was het
zaten we denk ik laat ik zeggen, 12:30 zaten we nog aan de pasta. En om 5:30 zaten we weer in de bus om naar het vliegveld toe te gaan, 's ochtends. en kom het weekend dan? Ja, dat was ik denk een reis van 1 uur of 8, want we waren 's middags om 1 uur of... Moet ik even goed zeggen, we vlogen 3 uur naar Jakarta. Van Jakarta was het 2 uur wachten en dan vlogen we nog 2 uur naar Bali. Dus dan 7, 8 uur waren we weer onderweg. Allemachtig. En kom het weekend dan, Johnny. Waar voetballen je hem dan? De voetballen we... Godverdikke, dan ben ik even kwijt. Kom Johnny, Persebaya. Ik nog maar een Nederlandse trainer, een Nederlands tintje? Nee. En dat is maar 45 minuten vliegen. Dat is ook wel prettig. Oh, dat is ook wel eens lekker. Dat is een soort, dat is gewoon derby. Ja, dat is wel een derby, ja. En Johnny, Jordi Bruin erbij? Mensen. Wat zei je? Jordi Bruin erbij? Ja, Jordi Bruin hebben we erbij. Ja. Hopelijk is hij speelgerechtigd aankomend weekend. Maar dat is nog even de vraag. Nou, dan zoek toch steeds. Dan moet die eerste oefening toch binnenkomen, toch? En dan Jordi Bruin. Ja, met Jordi Bruin komt hij eraan. Tijmen Goppel. Het was open, hè, Arnefreed? Tijmen Goppel. Ja. Nee, informatie van die, maar als die werk serieus neemt, is het wetten. Sorry, Tijmen Goppel. Goed. Maar kunnen we dat uitpraten, Johnny? De eerste oefening komt het weekend? Sorry? De eerste oefening die komt erom, komt het weekend? Die gaan we pakken. Goed zo. Jankend in de bus, die lui. Zo is het. Oké. Hey, dankjewel, Johnny. Hartstikke goed, man. En dankjewel voor het bellen, hè. Yo, hoi. Zal ik nog wat leuks vertellen? Nou, vertel eens wat leuks. Ik ren Justen maar de Hoen, Trolljouwert. En ik ren opeens kom een mandje in. Tijmen van Goppel. Nee, niet Tijmen Goppel. En die man, daar steen ik wat mee te praten. En die ging een jekje van Almere City, jongen. Dat zie je net vol in Ljouwert. Dus ik vreeg die man. Ik zei, nou, bent u Almere City fan? Nee, dat is van mijn schoonzoon geweest. Kijk, JT? Jeffrey Talan. Wie de kwaliteit van Jeffrey Talan. Die nou dus op Bali assistent is van Johnny. Ja. Dus we hebben daar in Ljouwert op een snijtermidje Rijn kwam een beetje uit de loft. Even de perikelen bij Bali United bepraat. Ja, mooi. Hartstikke leuk. Ja, dat wordt heel populair, hè, de Indonesische competitie. Dat komt ik vind niet dat wij een sportcast op Bali wel moeten ze staan gewoon. Ja, hartstikke wel, hè. Dat serieus, ja. Maar jongens, we moeten eerst weer om naar het Gutte-Combinatie. Ja. Want nu komt hij, hoor. Nu komt het. Nou, er gaat misschien ook nog een middenvelder voort. Bij Cambuur. Ja, er is interesse van Mark Diemers van Bali United. Matthias Natti, die zo mogelijk voortkennen. Er is interesse vanuit het Boetenloon. De partijen die wil net zitten om wat voor clubs en wat voor landen het gaat. Dat wordt natuurlijk niks zo zijn. Het zou om misschien wel Scandinavië gaan kennen. Maar de vraag is of dat ook gaat. Maar het is ook concrete interesse. Dus het is net even informeren. Het is wel serieus. Dus, maar hij is een joggetje, 20 jaar? 20 jaar, ja. En dan gaat hij vaak, hè, dan ga je toch, als er dan interesse is, ga je eventjes hifje bij de wat meer spelers bij wat meer ondervinding. En dan kom je ook al bij Mark Diemers te lonen. Het Matthias Natti bij jou al een beetje vregen van, nou Mark, wat moet ik doen? Matthias zit naast me in de kleedkamer. Nou, Arjen, dan heeft het vast wel onderwerp van gesprek geweest. Wij hebben het hier ook wel eens over gehad, ja. Nee, zeker. Volgens mij klopt inderdaad dat er interesse is in Matthias. En Matthias die moet vooral zelf goed kijken met zijn ouders en met vriendinnetje heeft Matthias. Dus, wat voor advies juist toch hem? Ja, ik heb hem het liefst bij ons. Ik ben heel enthousiast over Matthias. Heb ik al vaker gezegd. Ik denk dat Matthias alle voorwaarden heeft om echt een hele goede middenvelder te worden. En moet die extra stap nog zetten. Die zat je nooit te hikken. Hij moet bepalend worden. Daar zijn we daar mee bezig. Los van bepalende. Ik denk dat Matthias een heel lief karakter heeft. Ik denk dat iedereen dat wel ziet. Ook als je een interview met hem doet. Het is echt een schat van een jongen. Echt een fantastische gozer. Alleen in het veld mag er wel iets meer... weet je ook van, geef mij maar die bal. Ik ga het wel je beslissen. Ja, daar moet er nog meer bij hem inkomen. En de vraag is of je dat bij Cambuur het beste kan doen. Of ergens anders. Hij shot de bui hing je natuurlijk. Jot van der Sander, die komt eraan zijn bij. Die Duitser. Ja, maar hij is zelf ook 20. Dus dat is een mooie leeftijd voor een stap. Toch? Hey jongen, dat is toch juist te betiert. Hij mag het eerst inletten. Hij had bij Cambuur nog net alles eruit hellen, denk ik, wat erin zit. Lid hem een IE spelen en hij maakt werk zijn rendement. En dan kun je een stapmaatje misschien wel naar de Eredivisie. Nou gaat hij dan misschien wel naar Scandinavië, verdwien je toch wel wat uit beeld. Als hij bepalender wordt en hem toch ontwikkelt, dan kan hij een volle mooie stap zetten, denk ik dan. Wat die nodig aan kent. Het is vregen een probleem in Scandinavië. Joris Mandgie, Floris Mandgie, naar Scandinavië. Die speelt nog lekker in Spanje. Dus oké, dus dat kennen ze wel. Ja, zeker. Maar hoe oud wie de stoot? Dus stoot naar Utrecht dat hier is? Ik denk een jaar of 20 ook. Ik denk een beetje hetzelfde leeftijd als Matthias. Ja. Maar is het dan te betiert om te gaan? Daar spelen bij Utrecht in het begin. Ik haast niks.
Nou, ik heb mijn eerste seizoen bij Utrecht denk ik een wedstrijd of 15, 16 gespeeld inderdaad. Dus niet, een beetje de helft ongeveer. Dus dat klopt wat je zegt, wel weinig. Maar ja, dat is ook wel een beetje inherent aan je leeftijd natuurlijk. Kijk, ik denk het beste, idealiter zou je inderdaad nog een paar jaar bij Cambuur blijven. Misschien nog 2 jaar bij Cambuur en dan een stap maken. Alleen, je moet ook kijken wat er inderdaad op dit moment op middenveld bij Cambuur staat. Dus ga je alles spelen? Dat antwoord heb ik niet voor hem. Dat zal hij zelf moeten afdwingen en daar gaat onze trainer over. En je moet kijken van, je kan wel geheimzinnig over doen, maar ja, wat voor centjes levert het op? Ik bedoel, ook belangrijk. Natuurlijk, als je 20 jaar bent, raad ik iedereen aan om niet te veel naar de centjes te kijken. Ja. Maar je weet ook nooit een achtergrond van iemand, weet je. Dus het is vaak best wel lastig om daar moeten jongens echt voor zichzelf gaan bepalen. Ja, maar nou hebben we het heel wel de positie van Nati zelf. Maar wat wil Cambuur eigenlijk? Want dat Cambuur misschien 4 ton, 6 ton ontvangen. Cambuur, dat is toch het bedrag, denk ik, we door haar? Persoonlijk zoek ze, ja, ik weet net dat het geval is. Daar is ze bij Cambuur natuurlijk niet toe op bedragen. Maar net, dat zult toch een beetje in die orde van grootte wezen, of net? Ja, denk ik wel. Maar Cambuur wil mij werkje mits er genoeg geld op het kleed komt. Ja. Maar dat is ik net naai, want dat wie met Pauwels, ik zei dat wie met Nieling, ik zei, ben belangrijke spelers, maar ja, Cambuur is wat een handelsclub ontwikkeld. Ja, dus dat is eindelijk dat ze dat eens een keer binnen. Ja, dat is voor het eerst in de clubhistorie. Dat werd net een speler verkocht, sterker dan als heen-speler. Diemers is voor 3 ton voortgang toen in Utrecht. Ja. Dus ik begreep Cambuur wel, maar het sportieve aspect, zoals ik Nati zei, bleef weer lekker. De omgeving is oké, hij viel er meer goed. En als hij echt zo goed is, als iedereen zei dat hij is, dan komt hij bovendrijven. Ja, maar ze zeiden altijd, ze hadden voorwaarden. Hè? Hij is jong natuurlijk, hij is talentvol. Dat doe ik vanuit de club bij Jereveen. Als het Hans kon er niet vertrouwen. Heel miljoen sliet on Oxford United. Leviesmans. En 2 weken later is het een jonge maand eruit. Dus dat bedrag wordt nou trouwens ontkend hè, bij Jereveen. Want Jereveen zei het nou van, trein heel miljoen. Dat bedrag heeft nooit echt daadwerkelijk op het kleedlijn. Nee, maar ja. Maar goed. Ik denk dat het altijd lastig is om daar echt het is een heel lastige overweging. Iedereen heeft zijn eigen overwegingen daarin en eigen dingen. Hè, misschien met familie of wat dan ook. Er zit altijd meer achter dan je denkt. En ja, op zichzelf zou je inderdaad zeggen van, blijf nog een paar jaar bij Cambuur en maak je potentie helemaal waar, want die jongen heeft ongelooflijke potentie. Hij heeft het. Hij heeft ongelooflijk. En het is echt ik vind het zo'n geweldige jongen. Hij zit naast in de kleedkamer. Het is echt een geweldige gast. En ik probeer hem daar ook in mee te nemen. Elke dag weer dingen tegen hem te zeggen. Alleen, het moet ook... hij moet daar ook nog stappen in maken. En dat weet hij zelf ook. En of hij dat best bij een andere club kan doen, bij Cambuur, dat is helemaal aan hemzelf. Ja, dat volledig waar, maar ik ben volledig in. Maar had ik het zelf van de boetenkant, als jij jongen ontwikkelt die hier, zit in de begint erin, hij komt in een goed voetballend elftal en kan geweldig renderen hier. Ja, ik denk dat hij sowieso heel goed kan renderen en dat hij dat vorig jaar ook best wel aardig heeft gedaan. Ja. Inderdaad praat je over rendement, maar je praat ook over een jongen van 20 jaar. Ja. Dus ja, dat zijn rendementen om niet... Hier 20. Ja. Ja, dat klopt. Ja. Hij is ook mooi daar jeetje. Oh, maar die hetzelfde daar als dat ik jeetje ben. Ja. Oh, en dat is dan gelijk een mooie dag? Ja. Trouwens, Mark, heel wat oors. Hij is toch wel eens te let West? Voor pak een beetje een wedstrijdbespreking of een training of een... Nee. Nooit? Nou, na een training misschien is een minuut of 2 minuten te laat. Dat ik, als ik een 9 uur moest zijn, ik een keer 2:09 ben. Maar ik ben nog nooit voor een wedstrijd te laat gekomen, nee. Nee. Binnen bij Cambuur hele duidelijke afspraken hoe makken? Ja. Wat zijn de consequenties als je te let binnen? Nou ja, tenminste, kijk, uiteindelijk beslist onze trainer dat. Alleen je krijgt wel vanuit de spelersgroep een dikke boete. Dat sowieso. Hoeveel is dat? Dat ga ik hier niet aan tafel zeggen, Arie in de Boer. Je dat in een Ibiza-pot voor na het seizoen? Het gaat in een Ibiza-pot, inderdaad, ja. Maar ik denk aan een bedrag onder de €100 of boven de €100? Die geef ik je nog, die is boven de €100. Boven de €100. Maar, Dus ik vind gewoon op een wedstrijddag kun je niet te laat komen. Alleen uiteindelijk beslist de trainer, speel je wel, speel je niet. En je moet boete betalen. Dus je kan dubbele straf hebben of alleen een enkele straf met een dikke geldboete. Ja, nou, Dylan Vente, die wie ik te let. Hij hier me ik verzint in de tiert. Hij wie net Jelverseizen op de club, maar kwartier vastseizen. En dus ziet hij op de bank even jaren naar Dylan Vente. Ik ben nooit te laat gekomen in mijn leven. En ik ben ook echt van tijden alleen. Gewoon zwaar vergist in de tijd. En dat is heel pijnlijk. Ja, en dan hoor je gelijk ook wat de consequenties zijn? Ja, zeker. En daarin moet je de trainer gelijk geven. En dat moet je accepteren. En, had je misschien zoiets van, misschien ziet hij het nog door de vingers? Nee, ik vind het goed als een trainer consequent reageert. En dat heeft hij in dit geval goed gedaan, ook als statement. En ik zou het andersom ook niet leuk vinden als iemand anders te laat komt. En daarin
ja, moet je alles accepteren wat tegen je gezegd wordt en wat de consequenties daarvan zijn. Nou, hij is schuldbewust. Ja. Dylan Vente. Ja, hij kan ook niet alles naar buiten toe. Maar nog eventjes de regel. Want ja, eigenlijk zoen ik deze kinderen van Veldman zit hem zelf ook een beetje in de voet. Ja. Want ze creëren wel een heel soort kansen, maar ze maakt het net door. En de man die ze er vrij makkelijk in zitten in, ja, die zet hij zelf op een bank. Ja, dit is weer zo'n speciale Morris van. Dit hoort bij de beroepsgroep, zal ik maar zeggen. Dan is ik wel eens een kwartier te laat hier. De maalt net mee om. Dan zeg je, wat is er nog? Ja, versleept. Oh, ja. Oh, koffie dan maar? Ja, koffie dan. Koffie en weer kleren. Is het werk terug. Dit is wat bij het Dit is betaald de voetballerij. Dit is voetballerij. Ja, maar vorige week maakte hij ze toch ook net al. Dus waarom zou hij dat dan nou wel die en ha? Ja, dat zei omdat ik ze net dus nog altijd volle meer kansen kregen hebben als Verlien Wieken. Verlien Wieken had hij net eens ingeschoten op het doel gewoon. Maar Jervin wie toch wel, vooral in de tweede helft, de populisten de partij. Het lijkt net onder de kansen die ze net creëren konden. Het lijkt volle meer onder het oormaatje van de kansen. Maar best wel regels zijn regels. Best wel ik teleurstelt die venten, want zoals het begin van het seizoen, ik heb vertrouwen in die venten. Ik vertrouw er volledig op dat het helemaal goed komt. En de tweede wedstrijd is hij te let. Is dan ik even als een soort van huid even tasprutsen van ik ben mijn vertrouwen, ik voel mij. Dus het denkt werkelijk dat ik naar de catacomben ging en ik zeg, ik vreet je bij Marco Heerschop Dylan Vente aan en dat ik dan steeds Dylan niet weer doen. Nou ja, daar komt wel op deel. Of vreeg ik nog Robin Veldman wat voor hij dat hij is. Robin Veldman die zei wel van ja, ik ben heel consequent. We hebben afspraken ook naar mijn kinderen. Hij ook naar mijn kinderen bij. Hè? Ja. En ik zei, ben je dan een strenge huid? Nou, jij vol een consequent en rechtvaardig. En ik hoop, na oudering, als ze letten studering in, zei hij van, dan hopen ze dat ze vooral steeds zullen. Hij weer leven huid. Wie een leuke interview trouwens, vond ik. Mike zijn we. Ja, zeker. Ik verstond niet kritisch helemaal. als het op die net goed die in hast, maar maar leuk goed, interview. Hij hier misschien ook oorloplossen kind. Wat vies je, Mark? De trainer. Ja, kijk, ik vind uiteindelijk... wat Geert terecht zegt over beroepsgroep is het inderdaad. Maar kijk, in het voetbal is het wel lastig, want je moet afspraken maken. En ik ben er wel van mening, als je afspraken buiten het veld niet nakomt, dan kun je dat ook in het veld niet doen. Dus wordt het één grote puinhoop. Ja. Dus dat vind ik allereerst. Ik vind ook dat een trainer daar inderdaad van tevoren afspraken over kan maken. Mocht ik zelf trainer zijn, dan zou ik denk ik iemand een hele dikke geldboete geven en wel gewoon opstellen. Hoeveel dan ongeveer? Een hele dikke. Ibiza-waardig. Ibiza-waardig. Dat je met gelijk de hele groep naar Ibiza komt. Nee, maar ik vind... Maar dat rekt het zijn jongen net. Maar je pijnigt jezelf er ook mee als trainer natuurlijk. Want als jij je beste speler of je topscorer of wat dan ook op de bank zet... Ja goed, uiteindelijk als je cruciale wedstrijden verliest... In dit geval het derby van het Noorden... Dan ga je zelf als trainer ook uiteindelijk een beetje nat. En... Dus ik denk dat je jezelf er ook uiteindelijk pijn mee doet. Dus ik zou dan als trainer zou ik denk ik zo reageren. Komt er in de spelersgroep met wij terug om alleen maar een boete te gaan? Nou ja, dan kijk, misschien moet je dat ook een beetje zo doe zien. Je dat dan altijd? Nou ja, ik denk doe je dat bij de ene wel en bij de andere niet? Dat speelt ook mee natuurlijk. Ik denk dat je zeg maar ook naar het menselijke aspect moet kijken. En ik denk dat je 1 keer te laat kan komen. Ja, dat iedereen een keer kan gebeuren. Ik denk niet dat je 2 keer te laat kan komen. Nee, precies. Dus stel dat je 2 keer te laat komt. Dan vind ik ook, ik denk als iemand bij ons 2 keer te laat komt, zit hij wel op de bank bij onze trainer. Ja, en terecht ook. Ja. Maar goed, als iemand 1 keer te laat komt een keer en een keer verkeerd heeft gekeken, we blijven wel allemaal mensen al. Heeft waarschijnlijk in dit geval Robin Veldman dat heel van tevoren in de voorbereiding al afgesproken van mocht je te laat komen, dan gebeurt er dit en dit. Dat denk ik wel, dat hij dat van tevoren al praat heeft. En hij zei van als je dat dan net doorgaat, dan wil je als trainer ook dat weer serieus namen. Nee, ik weet net dat toen bij Cambuur weer, toen kwam Wout Drosten en zijn huisgenoot, die kwamen te laat. Dat weer niet volgens mij. Wie is erbij? Bij Alphen Melvin de Leeuw denk ik. Ja. Melvin de Leeuw. Wout Drosten. Wat gebeurde er toen? Ja, dan moesten ze uit naar Sparta. Beide op de bank. Alphonse die kleurden ze erbij nu bij de basisklanten. Hè? Wij hadden, toen ik bij Feyenoord speelde, dat is wel een leuke. Toen hadden wij de eerste uitwedstrijd naar Zwolle. En toen kwam Leroy Ver uiteindelijk te laat. En Leroy Ver die kwam dus uiteindelijk in Zwolle aan. Omdat Leroy, die had zich in dat geval verslapen. En die was ook altijd op tijd overigens, Leroy. Maar ja, toen nam Dick Advocaat het woord. En die zei uiteindelijk van, ja jongen, je speelt vandaag gewoon. Maar je neemt wel de hele groep mee naar de Harbour Club. Dus we hebben met de hele groep bij de Harbour Club gegeten. Ja. En iedereen een flesje champagne besteld. Dat kun je ook oplossen. Dus het is maar inderdaad... Maar ja goed, een trainer maakt daar van tevoren denk ik hele duidelijke afspraken over. En als jij van tevoren zegt van jongens, te laat.
is niet spelen. Ja, dan kun je niet Nee. zeggen Maar ik als denk hij, nou echt dat Robin Veldman, ze spelen nou League in Volendam, de promovendus, dat die een League speelt, maar het viel als een nederlaag. Ze verliezen de Noordelijke Derby. Ze moeten nou dit komend weekend thuis in FC Twente. Ja. Nou, dus zit behoorlijk wat druk op. Go Ahead, Ajax. Nou, er komt een redelijk komt breed programma Ja, op. maar dan Laten we terug- mag een beetje verder zijn, toch? Ik bedoel, het spul al Ja, een sneur wie helemaal net zo min. Jervin had genoeg kansen gecreëerd. Vooral in de tweede helft. Ja, klopt, maar die telt ik toch een wedstrijd is 2 helften. Ja, één vreetje- Rivera. één vreetje onder de professor. Ja. Willem, Het is al 2 keer 44 minuten. Juist. Ja. Dank wel. Het is Volendam wie het inderdaad misschien net, maar ik vond Sneun prima. Twente, nou daar hoe je momenteel echt net benauwd voor te wezen. Die hebben 0-2. Daarom, ik denk, Trouwens, denk dat brengt mij. Oh, Ja, bij de kaarten. Oh, Want je leest het 2 kaarten van Ja. dit Jervin FC Twente. kijk nou, dan. Geert. Nee, dat is niet waar. Is dat die die wedstrijd moment. die om kwartier of 12 beginnen, maar Jazeker. wel op tijd wezen. Maar net versliepen, hè? Denk erom. Speciaal voor Dylan Roelofje Vente. is van mij. Maar Roelof heeft ook wel een handje van, hè? Regelmatig te let. Het is een podcast wel eens vergeten, volgens mij. Maar goed. Maar snijden dus Ja, maar krijg- snijden kwartier tolven. Dan wil ik eigenlijk naar de Harbor Club, mooi zo. Naar de Rolf aan het letten. Nou, Maar kom goed, maar hier. ja, die camera omgeert. Hij zit er gewoon eens zijn camera wisselen, maar het is oké. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, het is weer zover. Waar je alweer 2 kaarten voor de wedstrijd van Sportclub Heerenveen. Net samen de wedstrijd. Dit is eigenlijk al de wedstrijd van de dood en de gladiolen. Natuurlijk. Zowel voor Twente als voor Sportclub Heerenveen. 12:15 aan Belensta Stadion. En welk land speelt die flap nou? Speelt die in Qatar? Of speelt die in Saoedi-Arabië? Even mailen. sport@omroepfriesland.nl. Naam erbij, adres erbij, alles erbij. Geen telefoonnummer, want ook dit seizoen bel het Arjen niet. Zo is Welk het. land speelt het Michel Flap? Qatar of Saoedi-Arabië? Ik zal die vertellen, hè. Er zijn nog altijd mensen die dan de telefoonnummer erbij zetten. Nog altijd. Ja, en net En dan het geen adres. En dan wel het telefoonnummer. Ik weet het trouwens wel, Geert. Ja, dat wist het. Dat wist het wel, hè? jullie zijn niet van een moeilijke vraag. Hè? Nee, want anders krijgen we nooit een reactie. En we gaan Voor de massa, Mark. We gaan voor de massa. Trouwens, Do heeft al een nieuwe functie bij Cambuur. Ja. De bent ook begonnen. Ik ben begonnen. Ja, ik heb Arno de Vreed vanaf 4 uur achter een schoothondje achter de persman Roelof Pollo gelopen. Ik heb gezien waar die al je docht, hoe dat al je gaat. Oh, dat wie een drokprogramma, denk ik. Ja, schitterend. Ik heb genoten, jongen. Dat is, wist wat, er gebeurt iets vreemds. Nou, Ja, dat moet ik toch even niet lezen. Tje, ik ben meer dan 30 jaar verslagjouwer geweest. Dan haast toch dat journalistieke schild om die heen. Natuurlijk rekt het, maar het rekt nooit te diep. Dus er haast goed zicht op, de objectiviteit, als het slecht is. En alles wordt benoemd. Do is altijd heel objectief. Nee, ik wist het subjectief als de pest. Ja, dat is ook zeker. Ja, nee, absoluut. Maar toch wie er altijd wel die journalistieke distantie had het nodig weer. Nou, en die rekkers, die ben ik kwijt. Dus ik ben al supporter. Nou, dan begint het voet erin. En godverdorie. En dan gaat die Roelof Paul, die gaat dus een paar minuten van tevoren gaat die van boven naar onderen. Want dan moet hij zorgen dat Henk de Jong de pers aan mijn schalans gaat. Dus ik achter hem. En dan zit er aan de randen van het veld. En dan heeft al heel raar zicht. En dan just net alles. En dan heeft het geloed. En dan just die klok extra tijd. Maar ook 4 minuten. En dan denk ik, shit, 4 minuten. In een doelpuntje. Alle gedachten gaan waarom de vorige keer toen Van Willem in de laatste seconde nog even een eigen doelschot in de top was. Dat denk ik, die shorts Ulte, die hebben je hoogpersoonlijk hebben we zelf fotpesten. Ik werd zo nerveus als een aap, jong. Ja. Ik dacht echt net leeuwen. En dan, dat is leuk, jongen. Dan komen die spelers van het veld, weet je wel. En dan staan daar die meesten, die staan ze op te wachten. En al die high five. Hoe is dat een high five? Daar zie ik ook bij, weet je. Ja? Ik denk, ja, en dat is zo leuk, dat jongen. weet jij ook nog, Mark? Ik heb Geert na afloop nog in de catacombe gesproken. Hè? Dus zei je inderdaad van, ik had zenuwen niet normaal, zegt hij. Ja. Echt, het was verschrikkelijk. Het was verschrikkelijk. Ja. En ik denk, ja. En dan, Dat is een high five, you my Geert. Zeker Ja, weten, maar dat doe ik altijd. hè? Mark Dat deed ik toen ook altijd. en een knuffel van Mark. En een knuffeltje. Ja, maar fantastisch. Hartstikke leuk. Goed zo. Nou, was er nog wat zeggen, Willem? Nee, ik Nee? heb volgens mij aardig. Ander nog wat? Ja, ik wil nog wel wat zissen. Oh. Want we maken natuurlijk hier maar de fluwelen handskoeren behandelen. Maar is er nog ruimte voor een kritische noot? Zeker. Een kritische noot, altijd leuk. Altijd leuk. Mark, nou, even recht zitten en zo. Hoe komt het nou? Want ik bedoel, ik wie al een vreed net in het stadion, maar ik hier natuurlijk een scout op de tribune. Ik heb mijn mandjes altijd ontwerkt. Ja. En dan jerk toch weer, en dan komt die Diemers die bal weer heljen Ja. en Ja. toch weer inzakken. En we hebben Sander van der Heijden alles jet. Als Diemers op 10 spelen, Diemers moet op 10. 15 Dat mag doelpunten. op 10. En wij binnen het maar denk ik, Ja, als Sander en dan zal ik het... Arjen, dat kan wel eens dat is de oorjekkers, maar je wilde mij een dubbelblok spelen op het middenveld. Met 2 Galvez die het nijst. Nou, in dit geval Daan Visser komt. Dus 2 controleurs en 2 Jipper middenvelds Rulke en Do. Waarom
stierst toch dan net hegen. En toch Nou weer... ja, je bent inderdaad niet geweest. Nee. En ik denk ook dat er heel weinig voetbalverstand over het algemeen aan tafel zit. Dat klopt in dit geval ook. Maar ik heb sterker nog de afgelopen 2 wedstrijden. Ik heb al mijn beelden. We kunnen ze zo samen terugkijken trouwens. Ik heb al mijn beelden en ik sta eigenlijk constant alleen maar hoog. Dus dat is niet waar. Soms spelen wij wel zo dat als ik laag kom, dan speelt Galvez hoog. Dus Galvez moet eigenlijk op mij reageren wat ik doe. Dus of ik hoog of laag speel. Maar over het algemeen speel ik heel veel hoog. Veel meer dan vorig seizoen. Dat kan nu ook wat meer omdat we in die zin beter voetballend centrale verdedigers hebben. Dus wat dat betreft is dat de grootste mogelijke onzin die er is. En kom ik helemaal niet meer ballen bij. Dus je kan mij niet één bal... net helemaal meer centraal Ik kom geen ballen meer halen. Nee, en kijk op het middenveld. Kijk, ik denk zeg maar dat... En dat is misschien wel goed om te zeggen. Dat heb ik laatst ook een keer bij de collega's van de Leeuwardenkrant gezegd. Kijk, wij spelen... Ik sta niet op 10, hè. Dat denkt iedereen op 10 staan. Maar volgens mij hadden wij een nummer 10 en dat is Tony Rolke. Tony Rolke die moet in de 16 komen. Ik moet daartussen spelen. Dus soms hoog, soms laag. En we hebben een 6 met Daan Visser in dit geval. Of Nicky Soera. Die voor de balans op middenveld is. Zeg maar, dat is hoe het is. En dan kunnen mensen wel zeggen, ja, je moet constant hoog spelen. Ja, ik denk niet dat zeg maar is wat ik moet doen. Ik denk dat ik vooral moet kijken van, oké, waar ligt op dit moment ruimte? En soms komt Amova wel eens onder druk. Ja, en dan moet ik iets lager komen voor bijvoorbeeld een driehoek naar de andere centrale verdediger. Of dan moet ik een keer helpen. En soms kan Amova indribbelen en dan blijf ik ver weg. Dus ik denk dat het de afgelopen 2 wedstrijden juist heel goed is gegaan. Die beelden heb ik vorige week nog teruggekeken, want ik had vorige week toevallig... Ik denk met jouw spion erover. Met Willem, want Willem staat ook naar de wedstrijd tegen Dordrecht. Ja, maar dat was... Daar klopt helemaal niks van. Willem wie net mijn spion, want die wie de vreet ik. Nee, maar in ieder geval, maakt niet uit. Maar in ieder geval, ik bekijk mijn beelden elke week met Edwin de Graaf. En daar kijken wij heel kritisch naar, want dat wil ik ook. Want ik wil juist heel kritisch daarop blijven. Alleen, je zag eigenlijk mij alleen maar hoog spelen. Dus, ik ben eigenlijk nogmaals, de bist het er net echt mee eens, heb ik het idee. Nee, totaal niet meer. Nee, maar ik word er ook wel een beetje moe van, weet je. Ja. Vorig jaar, in het begin kwam ik erbij en toen was er gewoon 0 vertrouwen in het elftal. En toen heb ik dat ook met de trainer besproken van... Ja, luister trainer, ik denk dat nu nodig is dat ik nu me echt ga bemoeien met ook de opbouw. Want anders krijgen we nooit een bal van achter naar voren, zeg maar, op dat moment. Omdat we op dat moment 4-5 wedstrijden op rij waren verloren. Er zat gewoon echt 0 vertrouwen in. Daar heeft de trainer toen ook mee ingestemd. En ik ben overigens daar heel duidelijk met de trainer altijd over geweest. En ja, dat andere mensen dan altijd zeggen van ja, Diemers moet op 10. En Diemers, ja, ik denk dat ik niet meer de 10 ben die ik op 20-jarige leeftijd was. Die heel veel de diepte inrent of zo. Ik ben nu meer een spelmaker. Als je dat in ogenschouw neemt, dan denk ik dat ik met 9 goals... Best wel wat goals heb gemaakt. En dit seizoen vind ik dat ik meer moet scoren dan vorig seizoen. Nou, ja, ben je het er eens. Goed zo, wij gaan naar de overdenkingen. De overdenking. De eerste is voor Andor. Ja. Andor, Mark Diemers, moet hij nou eigenlijk wat heger spelen? Of niet wat leger? Dat is wel wat goed, hè? Ja, dit doet hij wel goed. Ik vind wat leger. Wat op plek van Galvez ongeveer. Ja. Oké, Willem Berghout of Ismaël Baouf? Baouf, ja? Opportunist. Uit het oog, uit het hart. Ja. Het is snel gedaan met de nieuwe aankopen. Ik moet kiezen, sorry. Zo is het. Geert, FC Twente, waar zoest op goal zetten? Andries Noppert of Nordin Bakker? Nee, Andries Noppert. Voor Andries forever. Forever? Ja. Forever. Oh. Ja. En de laatste is dan voor Mark Diemers. Mark, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Oké, komt-ie. Wat hast u liever? Een goed gesprek met Gerard van der Belt? Of liever een goed gesprek hier aan tafel in de podcast? Een goed gesprek hier aan tafel. Ja. Hartstikke mooi. Nijwieke, hartstikke leuk dat ze weer is. Mark Nijwieke, dan ben je weer de verzeld. Waar zit er dan aan tafel? Dat wist ook? Nou, dat dwar ik net te zeggen, want dat is Ian die... Nou ja. Nog wel eens oorzeker. Ja, precies. Michael de Leeuw. Nee, het is wel een ja, dan moet ik Michael even terugpakken. Ja, ook ploeggenoot van je. Hey, Michael is de beste gast die we nooit hebben gehad. Nee, zo is dat. En een ploeggenoot van mij. Ja. Oké. Ja? Lucas Bijker? In één keer goed. Ja. Moet hij wel. Dat moet hij wel.